In de afgelopen periode konden de schaatsliefhebbers weer hun rondjes maken op het Stadserf in het centrum van Schiedam. Maar daar komt langzaam maar zeker een einde aan. En dus een reden om terug te blikken op Winter Village, zoals die schaatsbaan heet. En dat ga ik doen met Rutger van Uden van het bedrijf dat achter Winter Village zit. Rutger, als we eventjes kijken in Schiedam deze winterperiode, hoe kijken jullie daar nu op terug? Nou, ik denk dat we hier een leuke en een gezellige ijsbaan hebben neer kunnen leggen in een gezellige periode. We hebben in de kerst zijn we ook open geweest. De dagen daarnaartoe en in de dagen in de kerstvakantie hebben we veel mooi weer gehad. Dat is voor ons altijd positief. Dat is dat we dit jaar ook nog eens overdekt hebben, merk je toch gewoon dat als het weer een van de belangrijkste factoren is voor de bezoekersaantallen. Dus we hadden ook echt iets meer bezoekers als vorig jaar. En ik denk dat we een leuk gezellig evenement neer hebben gezet. Ja, daar kunnen we het gelijk over hebben, over het feit dat het dit jaar overdekt was. Want in de twee voorgaande jaren was het een buitenbaan. Daar hebben jullie dus al een positief effect op het feit dat overdekt was dit jaar. Ja, voor ons is dat eigenlijk, we doen meerdere ijsbaan door het land en eigenlijk doen we het nergens. Maar we merken toch dat er vanuit Schiedam die vraag toch steeds weer terugkwam. Omdat jaren daarvoor een andere expertant het wel deed. En we hebben dat dit jaar dus ook in Schiedam wel gedaan. Nou denk ik dat we eigenlijk geluk hadden met het weer. Dat we het effect nog niet eens altijd goed hebben kunnen zien nu. Maar nogmaals, we hebben wel meer bezoekers gehad dit jaar. En dat zal mede door de overkapping komen, dat denk ik zeker. Ja, dus was een vraag vanuit Schiedam aan jullie organisatie om die banen dit jaar overdekt te doen? Of dit seizoen? Ja, we hebben vorig jaar een enquête gedaan en dit was wel een van de punten die het meest terugkwam. Wat mensen misten of graag zouden zien op de ijsbaan. Oké. Nou was er dit winterseizoen ook stevige concurrentie vanuit de buren. Want in Vlaardingen was er een grote ijsbaan. Hebben jullie daar nog iets van gemerkt? Nee, we zijn altijd geïnteresseerd. Dus we zijn wel even bezig kijken en hebben het daar ook gezien. Maar we moeten eerlijk zeggen, nogmaals, met de bezoekersaantallen vergeleken met vorig jaar waren we nog steeds hoger. Dus ik denk dat het toch de lokaal ieder toch meer zijn eigen centrum dan toch opzoekt. En ik heb niet het idee dat we daar zoveel mensen kwijt zijn geraakt vanuit Schiedam die daar heen zijn gegaan. Dus ik denk het eigenlijk niet. Oké. Nou is het voor jullie een belangrijke periode, want jullie hebben een contract voor 3 jaar afgesloten in Schiedam. En dit is het derde en laatste jaar. Hebben jullie de verwachting dat jullie in het volgend winterseizoen weer terug gaan komen in Schiedam? Ja, ik vind dat, ik durf daar nu eigenlijk nog geen antwoord op te zeggen. Er staat een evaluatie gepland in maart met de gemeente. En het zou niks moeten zijn van factoren waar we dat dan af laten hangen. Kijk, we doen meerdere ijsbanen. We zijn wel de laatste jaren iets minder ijsbanen gaan doen, omdat je toch je focus moet houden. En je geeft met te veel ijsbanen ook lastig historisch wordt. Maar of we vanuit ons hebben in ieder geval positief ontvangen. Maar wij doen het is een gesubsidieerd evenement. Dus het is de belangrijkste daarin is voor ons de gemeente. En hoe staat die gemeente daarin? En wat willen die? En dat moet toch de evaluatie voor afwachten. En dat hoop ik dan daarna bekend te kunnen maken. Nou, wij wachten dat in ieder geval ook even af. Ik bedank je, Rutger, voor de toelichting. En we gaan het afwachten of jullie terug gaan keren in het nieuwe winterseizoen in Schiedam. We zullen het zeker laten weten, zo gauw het zover is. Prima, dankjewel. Dankjewel, oké. Rutger van Uden hoorde u. Met hem blikten we terug op de periode van Winter Village op het Stadserf in Schiedam.